Ja. Jo! Ja, goed, maar ik hoor net dat de beveiliging die komt eraan. Je maakt de mensen helemaal gek hier. Rustig blijven, rustig blijven. Hoe voel je het in Bakkeveen? Super. Of niet? Ja. Dat was hoog aan de hemel, de zon die scheen, jongens. Het was helemaal fantastisch. We zijn vanavond in Groningen. Thuiswedstrijdje voor jou. De aanrijroute vond ik helemaal geweldig. Maar die ken je toch zo langzamerhand? Ik reed door een buurt, allemaal dames en maar zwaaien. En maar zwaaien. Ik denk, moet ik hier lang? Ik denk, ik ben overal bekend, jong. Maar hier toch niet zo, bij de Waterloos, joh. Hier was de verkeerde buurt. Hebben ze die dan in Groningen? Ja. Hoe is het? Goed. Altijd gezellig met jou, hè? Ja, jong, ja. Nou ja, drukke dag achter de rug. Maar dit is toch wel een van de feestjes van het jaar. En dat op woensdagavond, hè? Vinden jullie het leuk? Kom maar even bij, dames. Kom. Leuk. Nee. Op de woensdagavond. Was dat de eerste keer dat je hier bent? Of meteen de laatste? Nee, ik sta eigenlijk... Nou, hoe lang doen ze het al? Zo lang sta ik er ook al. 6e jaar. Hoeveel? 6e jaar staan ze hier. Nou, dan sta ik er al 6 jaar. Nee, maar ontzettend leuk. Weet je, die jongens die zijn altijd wel... als je wat nieuws uitbrengt... ik ga vanavond de nieuwe single hier ook doen, leuk. Maar als je wat nieuws hebt en je hebt wat te vertellen... ze zijn altijd hele komen langs. Is leuk. En dat was Fries in Groningen. Kijk eens in Frikandel. Kom maar hier. Buik hem door de panty. Mag je wel met volle mond praten? Ogenblik. Maar een worst, wat heeft hij ook alweer? Alles heeft een einde, maar een worst heeft er 2, Gert, of niet? Ah, ik ken je liedjes wel. Ja, precies. Maar die nieuwe single, wat kun je daarover kwijt? Ja, nou, ogenblik. Daar is hij weer. Hij is weg. Nee, nieuwe single. Ja. Hij is uit, als jij bij mij geliefde vindt. Het is eigenlijk een liedje, een vervolgverhaal op Jengel. Als jij bij mij geliefde vindt, het is eigenlijk een verhaaltje over de ultieme liefde. Dat wanneer je zoveel van iemand houdt en je ziet dat het tussen elkaar niet meer werkt, dat je ook zoveel liefde kan tonen om zo iemand los te laten en elders het geluk te laten vinden. Daar gaat het liedje over. Ja. In Bakkeveen heb je het gezongen, dat is een week of 4, 5 geleden. En daar komt hij nu pas uit. Heeft dat een reden? Nee, dat was voor mij eigenlijk een try-out van even kijken wat het publiek erop doet. En we lopen nu weer richting de donkere, sorry, stukje Frikandel. We lopen nu weer richting de donkere dagen en verleden jaar heb ik dat ook gedaan met het liedje Die Engel. Sloeg ontzettend goed aan en we hopen dat nu ook weer te creëren met het liedje Als Jij Bij Mij Geliefde Vindt. En de clip dan? Ja, welke datum zijn we nu? Als je morgen. Wat is, het is vandaag 18 september 2019. De dag dat we het uitzenden is dus 19 september 2019. Oké, dan gaan we even schakelen. We gaan 24 aanstaande dinsdag in dit geval gaan we de clip opnemen. En we hopen dat die 27 september gewoon online is en overal te bekijken. Leuke dames erin? Ja, ik heb Laudicia Hoffman. Daar ben ik ontzettend blij mee. Die heeft ook die Engel gedaan. En we gaan nu eigenlijk het verhaaltje afmaken, hè, na een jaar. Een beetje stilte rondom Lietse Hille. Hille was verliefd en het was helemaal... Hij had die Engel gezien. En nu blijkt toch na een jaar dat het verhaaltje toch anders in elkaar zit. En ik moet haar laten gaan. Ik wil haar het geluk ergens anders laten vinden. Nou, als die clip online staat, dan hebben we weer even contact. Helemaal goed. Succes. Tik hem aan, jongen. Yo. Marcel.